Jullie hebben een wat men weeskal of tweeling. Je hebt de man en de vrouw. Dus je ken je ouders. If je ouders is een wat men weeskal of tweeling. Jullie hebben een stiermaker of steenbokvrouw. Sommige van jullie leven met deze persoon. Dan je hebt een Pisces, a viskreef of scorpion vrouw. And there is some sort of a problematic situatie met deze vrouw en haar kind. Dus some sort of a rechtszaak misschien. There is a problematic situatie met sommige van jullie en je kindmoeder. Dat is een viskreef of scorpion. Oké, dus je hebt meerdere mensen dat je hebt mee te maken. In je house of karma is waar je geld is. Geld is in je huis, maar het is zoiets als een waterman, weeskal of tweeling. Hebben de geld en op een moment problemen met u en deze persoon en daar krijg je geld vrij. In de huis van vrienden en kennis, je komt achter dat vrienden en kennis hebben heleboel geld opgenomen aan de volste benodigheid. Je was niet van op de hoogte en daar kom je achter in deze maand. Dus problems, conflicts met een waterman, weeskal of tweeling, vrouw, een stiermaker of steenbok. Geheim dat je hebt gehouden tegen deze persoon. Je had een heleboel geld aan verdiend. En deze persoon was niet van op de hoogte. Mensen nou komen achter wat er gebeurt. Oké. Dus we gaan de eerste week even bekijken. De eerste week heb je iets met some sort of legalities. Oké. En de energie van de rechter is hier. En wanneer de energie van de rechter is hier, het is iets tegen een oude ram. Oké. Voor de rest van jullie, het is goed. De rest van jullie krijgen een nieuwe start. Maar er is some sort of a problematic situatie. Dus misschien, sommige van jullie oude mensen gaan some sort of a operatie of zo even gaan doen. Voor andere mensen, some sort of a nieuwe start, some sort of a rechtszaken dat sommige van jullie had meegemaakt. Some sort of a new start kom, een eind tegen een rechtszaak dat jullie hadden. Either beginnen of is doorgelopen. De rechter komt keihard op. Tegen een oude man, maar voor jonge mensen, je wordt bevrijd van deze rechtszaak. Oké. Dus dat is goed. En major issue comes up in de week van, de eerste week van Maart. Dat is wanneer major issues come up. Een groot beoordeling. En deze groot beoordeling heeft mee te maken met je vrienden en kennis. Mensen gaan recognize hoeveel heb je vrienden en kennis verdiend. Het is een situatie waar misschien jullie rammensen of jullie rammensen hebben verdiend samen met je vrienden en kennis heleboel geld. En het komt nou boven water, omdat dit is de energie van de Engman. De Engman is dat je wordt geconfronteerd over deze problematische situatie of over deze situatie dat vrienden en kennis hebben veel verdiend. Dat je was niet van op de hoogte, oké? Dus is de onwaken van een heleboel informatie dat jullie rammensen was niet van op de hoogte, oké? Communicatie is dadelijk, de energie van de zware. En het is zoiets als jullie rammensen gaat dadelijk communiceren met een ander persoon van een ander land of een ander staat of een andere plaats. Je gaat echt dadelijk communiceren met deze persoon en door de dadelijke communicatie krijg je goed nieuws om te horen. Want het is zoiets als there was some sort of a speling op stemmeling. En je hebt stevig in je schoenen gestaan en je gaat direct communiceren met either mensen in authority of, omdat dit is Aquarian. Ik ken met een Aquarian, maar whatever de problematische situatie is dat je gaat stevig in je schoenen staan en dadelijk communiceren met mensen. En door dat krijg je een situatie waar je overkomt, some sort of issue dat je had met een Aquarian of mensen in authority. Oké. In de tweede week de energie van de dood. En de energie van de dood komt op
waar een eind voor een waterman weeskol of tweeling. Oké, deze waterman weeskol of tweeling heeft iets gedaan dat was niet van toepassing. Deze persoon, een transition en een eind. Was dit je adviseur? Was dit je financial adviseur? Omdat door de eind van deze persoon kom je achter dat je krijgt heleboel geld. Omdat deze persoon kunnen creëren some sort of a problematic issue. Was je getrouwd met deze persoon? Is dus je advocaat? Omdat daardoor krijg je heleboel geld. Je gaat heleboel geld verdienen door de beëindiging van deze persoon. Dus ga je echt van deze persoon af. Ga je deze persoon scheiden van deze persoon. Dat levert je op heel veel geld. Oké, dus ik ken een situatie met een rechtszaak. Ik ken een situatie waar deze persoon heeft creëert heel veel problemen. Maar van daaruit krijg je heel veel geld terug. Oké. Dan we bekijken de housefront. En mensen nou komen achter dat een maagvrouw. Het komt op als een maag. Of niet een maag. Het is een stiermaag of steenbok. Dat sommige van jullie zijn getrouwd of wonen samen met. En deze vrouw komt in heel veel geld van wekens door iets dat was onterecht tegen haar gebeurd. En vanaf daar, het is alsof een waterweeskol of tweeling had geld van deze vrouw. Nou, is het de zus, is het de overlijden van een familielid dat gaat je vriendin of je partner thuis opleveren heel veel geld. Maar goed nieuws komt vanwege dat mensen recognizen dat een waterweeskol of tweeling hebben tegen je vrouw of je zus teken gewerkt. Nou, deze zijn twee vrouwen. Een waterweeskol of tweeling. En die gaat even recognizen dat de waterweeskol of tweeling heeft iets tegen de stiermaak of steenbok gedaan. En door heeft ze heel veel geld genomen aan de valse benodigdheid. En nou mensen gaat het rechtzetten. Dus goed nieuws komt voor je partner. Of kom voor je zus. Of kom voor je moeder. Want dit is iemand dat je bent samen. Je voelt zoiets als een family bond met deze persoon. En door de oneerlijkheid van een waterweeskol of tweeling krijgt deze persoon goede nieuws. En dit is best wel positief. Oké. Now. As this person, the stiermaak of steenbok that je woont met of is a family lid, was a steenbok. It is a situatie waar there was some sort of a geheimhouding tegen deze person. En door dat geheimhouding van deze person, deze vrouw en haar kind, is opgeleverd dat daar was mensen en jullie ram had some sort of a geheim tegen deze vrouw en haar kind. En daardoor komt nou geluk voor deze vrouw en haar kind. Omdat de geheim dat jullie ram hebben je hebt deze vrouw tegen gewerkt. Dus is het je vrouw? Is het je ex-vrouw? Dat is een steenbok. Is het je ex-man? Dat is een steenbok. Deze mensen komen goed out of een situatie van weekends door. Mensen gaan nou recognize dat jullie ram had some sort of a geheimhouding tegen deze vrouw en haar kind. En het komt even boven water nu. En doordat we krijgen stabiel voor deze vrouw. Dus het was dat je had some sort of a geheimhouding tegen je vrouw. Dat is een stiermaak of steenbok of je man. Dat is een stiermaak of steenbok. Deze persoon komt daarachter en doordat breng geluk voor deze persoon en zijn kinderen in zijn leven. Oké, het kan een situatie dat als je moeder is je moeder of je vader is een stiermaak of steenbok. Dat goed nieuws komt voor deze mensen van wekens dat mensen is nou van achter gekomen. Dat deze persoon was opgelicht heleboel geld. Oké. Als we kijken de derde week, heleboel geheim
Is it your vader? This is een maagman. Oké, deze maagman heeft heel veel geheim. En nou is zoals er een onderzoek komt om achter te komen. Wie is deze tweelingman? Want het is in the house of the tweeling. Is het je man? Is het je broer? Is het je zwager? Is het je vader? Some soort van geheimhouding van deze man komt even boven water nou. En doordat komt een groot onderzoek over een tweelingman. Omdat mensen gaan direct indiepen om iets uit te vinden over deze tweelingman. Oké, omdat er is heel veel geheimhouding met deze man. En dingen dat is niet duidelijk. En daar komt een groot onderzoek over deze man. Dus het is de vraag, wie is deze tweelingman? Oké, is het jouw man? Omdat problematische situatie is daar. Nou, mensen dat is getrouwd met een viskreef of scorpion. Deze vrouw en haar kind, of deze vrouw en haar nichtje of neef, is in some sort of a problematic situatie. En als is je vrouw, ik zie dat de overheid zit deze twee personen onder some sort of a onderzoek. En gaat even recognize the connection met jullie rammensen en deze viskreef of scorpion vrouw en deze jong stiermaak of steenbok. En een groot onderzoek komt door een overheid institution over wie is deze vrouw en wie is deze jonge man. Dus is het je vrouw, want ze is in de house van de 7 house van contractual overeenkomst huwelijk, de huis van de huwelijk. Is het dat je bent samenwonen met deze vrouw en haar kind? Want de overheid nou is een onderzoek geplaatst over een viskreef of scorpion en een stiermaak of steenbok. Over wie deze twee mensen zijn. Oké, en de contractual overeenkomst met deze twee mensen. Als het zit goed. Dus grote problemen als je bent getrouwd met een viskreef of scorpion vrouw. Want de overheid zit de data en informatie van deze vrouw en een jonge man te bekijken als het klopt. Oké? Omdat ze komen achter dat iets zit niet goed. Dus in de derde week is een week waar er is een heleboel issues met managers, overheid institutes, dat soort van situatie. Emotie in de huis van een groep van mensen, een heleboel emotie. En een heleboel van jullie had gehoopt voor iets. En je zit te wachten. Komt whatever dat je had gehoopt voor. Komt het best wel binnen of niet? Omdat dit is die energie van de 7 van bochel. En dit is over emotie. Dus emotie met je relatie. Als je bent in een relatie met een waterman persoon, heb je een heleboel emotie. Omdat je wacht op de uitspraken van iets. Je hebt een aanvraag gedaan van deze persoon. Je wacht. Het is zeer emotional. Maar het is geen goede nieuws. Oké? Dus in de derde week krijg je some sort of nieuws dat is niet goed. Omdat jullie rammensen uit some sort of aanvraag gedaan voor een waterman of aanvraag gedaan in een groep. Of je gebruikt een waterman om soms soort van aanvraag te doen. Maar de antwoord is niet goed. Oké? Het is geen goede. Het is zoiets als je hebt een aanvraag gedaan bij mensen in authority. En je wacht daarop. Oké, omdat dit is de huis van de Waterman House. Waterman House heeft mee te doen met authoritarian mensen. Maar het komt niet goed. Het is geen goede antwoord. Oké. Dan we bekijken zorgen voor jullie mannen. Zorgen voor een tweelingman. Zorgen voor jullie ram. 50 jaar en ouder, want het touwmoment komt op aan jullie mannen en een tweelingman.
Dus jullie ramman, samen met de tweelingman, heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Sorry. Problematic situatie kwam op. Het jullie was supervisor, boss, als jullie zijn, same sex, tower moment, grote ontplofte momenten, zorgen voor een tweelingman, zorgen voor jullie ramman, en een grote ontplofte momenten, dat komt op omdat mensen gaan nou op te komen en recognize een kleine spelletje dat was creëerd door jullie twee man. Oké, dus heel veel van jullie man maak je zorgen over je huwelijk, je relatie, je huis, de leven, je dagelijkse leven. En ik zie een zeer touw moment kom op voor oude mensen, 60 jaar ouder. Maar voor jonge mensen, some sort of an eind to de zorgen dat jullie had. Oké? Dan, some sort of a short contractual overeenkomst. This is a project. So it says jullie man work on some sort of a project, of sec that you work on some sort of a project. Mensen now recognize that jullie jong ram sec dat een project was jou, en nou mensen komen achter dat het is niet waar. Jullie meisjes zijn in de omgekeerd. Dat betekent dat mens is nou achtergekomen dat een project wat je hebt gezegd was jou, is niet van jou. Dus jonge ram meisjes, je bent in problemen gekomen om te zeggen dat some sort of a zaken, some sort of a project was jou, en mensen recognize het is niet waar. Dus dit heeft mee te maken met jullie jonge ram of een Leo. Een Leo of een ram. Jullie komen in een problematische situatie, oké? Dus andere en een corporation wordt succesvol overkomen jullie een Leo en jullie jonge ram, omdat die recognize dat some sort of a zaak dat je zegt dat is van jou. Mensen recognize het is niet waar. Oké, de 9 van Pentacles is hier. Een heleboel van jullie en je partner had zorgen gemaakt over een heleboel geld. En ik zie geen zorgen. Geld wordt terug. Of je krijgt geld terug. Dus de zorgen van jullie en je partner heeft over geld, dat komt best wel goed. Nou, this is in the house van de huis van karma. Dus je gaat je karma verwerken met mensen. En door dat resolve heel veel issue. Dus it is a good month. Omdat geld is in je huis. En het is een problematische situatie met water en weeskool of tweeling. Maar geld is in je huis, oké? Adjustment komt op voor oude mensen. Dus als je bent 60 jaar en ouder, some sort of a transition komt op. Word voorzichtig onder deze transition komt op voor oude mensen 60 jaar en ouder. Conflicts tussen u en een water en weeskool of tweeling. Steermaak of steenbok, groot conflicts voor jullie rammensen tussen u en deze persoon. Als deze mensen zijn je vrouw, je moeder, je zus of zo. Groot conflict, especially met de waterman, weeskool of tweeling, groot conflict met deze persoon, omdat deze persoon kunnen heel veel geld genomen, dat was niet van ze, oké? Tweelingman gaat weglopen van een relatie, een problematische situatie, omdat deze tweelingman wil niet verder met jullie ram in some sort of een huwelijk. En deze tweeling gaat weglopen. Mannen 60 jaar en ouder en onverwacht direct eind is hier voor jullie. En het is zoiets als jullie mannen had dit niet verwacht, maar het is wat het is. En jullie recognize, oké, fine. It is what it is. En ik geef je tijd om how te gaan rusten. Oké, dus dit is zeer, zeer positief. Dus een tijd van uitrust komt op voor jullie mannen 60 jaar ouder. Dat had problems met familieleden, problematische situatie. Altijd eind komt naar dat. Oké, dus geniet daarvan. Dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne timeline en ik spreek jullie in de week. Namaste.